unieke van Amsterdam is natuurlijk dat het een van een handjevol waardelijk cosmopolitische steden in de wereld is. Je hebt er niet zoveel hoor, dat valt heel erg tegen. Je hebt Amsterdam, je hebt New York, je hebt Shanghai. Misschien dat Londen het geworden is, weet ik niet helemaal zeker. Maar steden waar, die in hun aard, in hun wezen cosmopolitisch zijn, dat zijn er heel weinig. Dat zijn er echt heel weinig. En dat is uniek van Amsterdam. Ik dacht eraan omdat mijn praatje heel erg over Nederland ging. En veel van de dingen die ik zei, zijn veel minder van toepassing op Amsterdam. Maar Amsterdam is niet typisch Nederland, dat weet u zeer goed. Maar dus het mooie van Amsterdam, en dat is ook niet in band met New York, dat moet ik nu wel even zeggen, is dat die twee steden verbonden zijn door die uniciteit als echte cosmopolitische steden. Hetzelfde wat een Amsterdammer doet, dus een Amsterdammer te noemen om zo van de discussie af te zijn over wie die is, doet een New Yorker namelijk ook. En dat doet iemand in Brussel niet, want die is geen Brusselaar. Maar ook in Londen niet, want die is geen Londenaar. Dus dat is denk ik misschien wel het kenmerk van een echte cosmopolitische stad. Een van de mooiste dingen is, ja, je hebt hier een voetbalclub die speelt in de omgebouwde hamburger. je kunt van zeggen wat je wil. Maar daar zie je ook Mo en Ahmed, die uit volle borst roepen dat ze Joden zijn. Heel typisch, heel erg. Het heeft ook een lelijke kant, want ik was van de week in het stadion van PSV om naar PSV Liverpool te kijken. De beste speler op het veld was Ryan Babel. En dan hoor je uit een paar duizend Brabantse kelen kankerjood roepen. Ik vind het verschrikkelijk. Maar dat is ook de identificatiecultuur die in Nederland speelt, die echt niks met etniciteit te maken heeft. Maar, en dan kom ik bij de kern van wat ik nu kort wilde zeggen, heel kort, te maken heeft met het zoeken naar belonging. Waar hoor ik bij? En dat is de zoektocht waar we in Nederland heel lang weg te gaan hebben en waar we ons allemaal op zullen moeten concentreren. Dank voor het aandacht.